najaar van het jaar 2000 heb ik deelgenomen aan een bijzondere expeditie in Nepal, door 2 onbewoonde valleien in het Makalu Barun National Park. Onderweg willen we de Mera Peak beklimmen en de moeilijke Amphilapsa Pass oversteken. Het is nu bijna niet meer voor te stellen, maar in die tijd waren er nog geen smartphones. Geen digitale camera's of draagbare GPS. Behalve wat fletse dia's heb ik alleen de mooie herinneringen. Maar met behulp van moderne tools als Google Earth Studio is het gelukt de hele tocht als 3D-animatie te reconstrueren. Dit is het eerste deel van de reconstructie, 1 deel voor elke week van de trip. Vanuit Kathmandu, de hoofdstad van Nepal, vertrokken we voor een korte vlucht naar het bergdorpje Lukla. Een kleine Twin Otter van Yeti Airlines navigeerde ons tussen de bergen richting Lukla. Een spectaculaire vlucht tussen steeds hoger wordende bergen. Lukla ligt in de Khumbu-vallei, waar de toegangsweg is naar de Mount Everest, en is daarom een populaire bestemming onder toeristen. In Lukla is een kleine airstrip op een berghelling, die maar 300 meter lang is met 60 meter hoogteverschil en daardoor moeilijk aan te vliegen en bovendien gevaarlijk. Alleen bij goed zicht kunnen kleine vliegtuigjes hier landen en opstijgen, wat nogal eens zorgt voor vertragingen. Tijdens het maken van deze video kwam ik erachter dat exact dit toestel waar wij in zaten hier in Lukla is neergestort bij de landing in 2008, waarbij helaas alle inzittenden om het leven zijn gekomen. Dit geeft wel aan hoe gevaarlijk het hier nog steeds is. Toen wij er landden was de airstrip nog slechts een strook gravel. Inmiddels is de baan wel geasfalteerd. Gelukkig landen wij veilig en ontmoeten we, na het uitladen van de bagage, onze gids en Sherpa's die ons begeleiden op de tocht. Vanuit Lukla Airport kun je eigenlijk maar 1 kant op, noordwaarts door het dorpje richting de Mount Everest. Maar in tegenstelling tot de meeste toeristen bogen wij aan het eind van het dorpje eerst af. We gingen onder de airstrip langs en dan naar het zuiden. Niet alleen om te wennen aan de hoogte, maar ook om zo een route te vinden naar de volgende onbewoonde vallei, de Hinku-vallei, waar we een kleine week over zullen doen. Hoewel we nog niet erg hoog zitten de eerste dagen, zo rond de 2700 meter, is het wel direct aanpoten. De smalle bergpaadjes zijn nergens vlak en met onze ongeacclimatiseerde lichamen maken we zo al flink wat hoogtemeters. Nepali flat noemen de Sherpa's het. Zo bereiken we na een paar uur lopen onze eerste kampplek bij het kleine dorpje Pujan. De volgende dag gaan we weer op pad, met wat inmiddels een flinke expeditie is geworden. Naast de 12 deelnemers en onze Sherpa-gids Dorje bestaat de expeditie uit 2 klim-Sherpa's voor als we later in het Hogebergte komen, een kok, enkele koksassistenten en vele dragers. Niet alleen voor ieders bagage, maar ook voor alle kookuitrusting, tenten en eten voor iedereen voor een week of 3. Totaal zijn we zo op pad met maar liefst een man of 70. Het terrein is net als gisteren Nepali flat. We maken nog niet veel hoogte, maar gaan steeds een stukje omhoog en naar beneden door de beboste heuvels.
Vanuit het tweede kamp bij het dorpje Pangon gaan we eerst weer wat omhoog over een beboste heuvelrug tot op een kleine pas op ongeveer 3200 meter. Vanaf hier gaat het eerst langzaam weer naar beneden om uit te komen bij een eerste echte uitdaging. We moeten de Hinku-rivier over, die 1200 meter lager door een nauwe kloof loopt. De kam gaat eerst geleidelijk naar beneden, maar tenslotte wordt hij heel erg steil. Uiteindelijk komt deze uit bij een wankele hangbrug over de kloof. Het is maar beter om hier niet naar beneden te kijken. Aan de overkant van de kloof is het direct weer steil omhoog. Vermoeiend, maar wel erg mooi door de vele rhododendrons die hier in bloei staan. Uiteindelijk komen we weer uit rond de 2700 meter in Najin, het laatste piepkleine dorpje, voor we het onbewoonde Makalu-Barun National Park in zullen gaan. We gaan weer steil de bossen in om al snel uit te komen op een hele lange kam. Zeer geleidelijk gaat deze hoger en hoger. De bomen worden lager en maken plaats voor struiken. Na uren en uren lopen komen we uiteindelijk rond de 3500 meter uit op een kleine vlakte voor een steiler pas. Deze plek wordt zomers gebruikt als een wei voor vee en gebruiken we nu om kamp te maken. De volgende ochtend worden we voor het eerst wakker met wat sneeuw. Het belooft een pittige dag te worden, waar we direct steil omhoog moeten naar de op 4300 meter gelegen pas. Als rijke westerlingen zijn we uiteraard goed uitgerust voor de omstandigheden. Maar ook de dragers hebben allemaal warm schoeisel gekregen, wind- en waterdichte broek en jas en een skibril tegen sneeuwblindheid. Toch zien we de meeste dragers gewoon met blote voeten in teenslippers omhoog gaan, met hun schoenen in de zware mand met bagage. Inmiddels zijn we de boomgrens gepasseerd en na de pas gaat het nog een tijdje door in rotsachtig terrein, tot we langs een paar wat grimmige bergmeertjes komen. Deze bergmeertjes worden Panspokri genoemd, een naam die we vaker tegen zullen komen. Het betekent niet veel meer dan 5 meertjes. In een klein rivierdalletje maken we vervolgens kamp. Onze Sherpa-gids Dorje heeft jaren geleden bij een Japanse winterexpeditie naar de Mount Everest zijn vingers door bevriezing verloren. Behalve 2 duimen heeft hij alleen nog 8 stompjes. Het is ongelooflijk wat hij er allemaal nog mee doet en hoe positief en energiek hij continu is. Als we weer verder gaan, komen we al snel in een kale, rotsige bergwand, met hier en daar wat sneeuwveldjes. Op zich niet heel moeilijk terrein, maar de dragers, die soms wel 50 kilo dragen, hebben er af en toe wat moeite mee op hun slippers. Onze Sherpa-gids Dorje spaart echter kosten nog moeite om iedereen de wat lastigere passages te laten passeren. Zijn kracht en instelling is ongeëvenaard, ondanks zijn handicap. Na dit relatief vlakke stuk langs de bergwand moeten we ineens een steil en glibberig stuk naar beneden, door een stuk oerbos dat in een vallei tussen 2 bergwanden genesteld is. Het bos houdt echter ook ineens weer op en we belanden in een enorme ravage van puin en rotsblokken. Al klauterend komen we uiteindelijk in de Hinku-vallei en we zullen er gauw achter komen wat deze puin heeft veroorzaakt. Nog geen half jaar eerder is aan de kop van deze vallei een enorm gletsjermeer met smeltwater doorgebroken. De complete inhoud van het meer is de vallei ingestroomd,
en heeft alle rots en puin in zijn pad meegenomen. We zoeken onze weg door de restanten van dit natuurgeweld. Tussen de 100 meters brede puinwal die de vallei vult, buldert de Hinku-rivier, die weer normale proporties heeft aangenomen. In de bergwanden zien we echter goed hoe hoog de golf het water geweest moet zijn. Na een nacht tussen de rotsen aan de rand van de rivierbedding vervolgen we onze weg door de vallei. Deze opent zich langzaam meer en meer en langzaam begint zich een steeds groter panorama van hoge Himalaya-toppen te ontvouwen. We eindigen aan de kop van de vallei, vlakbij de doorgebroken wand van het betreffende meer. Na een week lopen zijn we langzaam maar zeker in het echte hooggebergte aan het komen.